Het WTC-hotel juist er 6 uur. Onder het genot van een prachtig uitzicht door de stad beginnen de bewoners aan het ware mieten. Een van haar is Clarina Huizinga. Zij Zelien kocht ze een van de appartementen. Het sindsdien de gebeurtenissen is de sfeer goed. Veel emoties met elkaar kunnen delen en je leert steeds meer elkaar beter kennen. Door bijeenkomsten en nieuwsbrieven worden ze op de hichte houden door de gemeente. Of de post wordt bezorgd, maar dat wordt bewaard. Vervoer, mensen die geen vervoer hebben, dat ze dat ook kunnen aanvragen via een informatiepunt. Maar er staat ook kleren en andere zaken aanschaffen via de inboedelverzekering. Heb ik achteraan gebeld, is niet waar. Want het valt niet onder de inboedel. Op het moment dat de galerij naar onderen kwam, wie Clarina aan het werk. Doet ze het jaar deze voeten dadelijks naar de flat te gaan. Door het ongeluk denkt Clarina serieus na over het verhuizen. Toch elke keer dat gevoel van, oh, het kan weer gebeuren. Ja. En ze kunnen van alles zeggen, maar de schrik zit er gewoon goed in. Dus om weer terug te gaan, nee, dat gevoel heb ik zeker niet. Nee. En dan weer waarom verkeer je aan een coöperatie? Met een goede regeling wel, want ik heb het hele huis verbouwd. Dus ik kan het niet zomaar terug doen. En dan weer in een flat? Of? Nee, het liefst laag. Waarom in het hotel krijgt ze een telefoontje? Het is Ja? de gemeente. Ze mij de oren haar flat even in. Ja. Kleren voor 4 tot 5 dagen wordt geadviseerd. Vanaf morgen. Oké. Dus toch wel, ja. Nou, welkom. Je waardeert nu toch eigenlijk wel wat je hebt opgebouwd. En dat je er niet naar terug kan. Nee. En je zult weer opnieuw, ook al wordt er een nieuwe woonruimte gezocht. Je weet niet of je je daar weer thuis in kan voelen. Je moet weer iets nieuws creëren voor je eigen ik. Ja. Ja. Dat is wel een raar idee, hè? Ik is meer uit de ruit. Ja, dat wel. Stukje. Maar hij staat nog.